Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi. Mooi dat je hem direct weer binnen. Want dit wordt weer een hele mooie aflevering van Tomketiet. Prachtige verhalen, lieve bandjes en spannend verzels. Tomke mandje altijd blier, Tomke meiding krullind heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Neven op een kamer. Tomke en Romke zitten voor de televisie. Als Tomketiet aanroen is, zei Cornelia... Nou, kom Tomke, de pyjama aan en naar bed. Maar ik ben nog net sloeg. Nou, dat komt vanzelfs wel. Nou, nog eventjes. Nee. Nou. Tomke doet de nachtkleren aan en kroept op bed. Zo. Cornelia leest nog een verhaaltje voor. Dan zil ze voort. Het is zo warm op mijn kamerke. Ja. Nou, ik zet het raam wel een eindje in, dan wordt het eerst wel kouder. Cornelia truwt het raam op. Ze loekt de gordijnen dicht en knipt het jochtje aan. Dan gaat ze naar onderen. Tomke valt al gauw in de sliep. Maar een skofke letter wordt er wekker. Hij jet een raar lood. Hé, er bromt wat bij mijn holle. Wat is dat? Een vliegtuig. Hoe komt dat nou in mijn kamer? Tomke doet het grutte jocht op. Maar hij shot niet. Geen vliegtuig. Hé, ik jer het ik niet meer. Hij jouwt hem wedel. Maar even letter. Nou jer ik het weer. Als Tomke de lampen opdoet, shot er weer niet. Nou, ik snap er niet van. Hoe kan dat nou? De lampen gaat weer uit. En ja, jer. Oeh, Het giet maar tro. Dan wat verder voort. Dan dichterbij. Ineen viel Tomke wat op zijn gezicht. auw. Oh, dat biedt me in. Oh nee, auw, Cornelia. Cornelia, help me. Er zit hier op mijn kamer een muister die heeft me in mijn wang bieten. Cornelia jet Tomke roppen. Ze komt dadelijk Cornelia, er poppen. zit een muister op mijn kamer. Wat nou, Tomke? Kist dat sliepen? Er zit een raar brombist op mijn kamer. En hij had me bieten. Dat zul ik hem pakken. Oh, Cornelia beschot Tomke zijn wang. ik zeg het al, een miggebult. Top is bieten door een neefke. Een neefke? Wat is dat? Dat is een lidsmigje die komt op het licht. Hij zal door het diepe ruitvlaai wijzen. Je mast hem vangen, Cornelia. Hij maai je net. Ik zal hem wel even opspeuren. Een brombeest, zoiets, hè? Romke snuift met zijn noos oer de vlier. Sjost al wat, Romke? Nee. En ik jen ik niet. Waar is dat beest nou pleun? Ik zeg hem ik net. Hij komt heel tijd als het donker is. Doe de lampen maar uit, misschien komt er dan wel. Oké. Zo zitten ze een skofke in het juster. En ja, jer. Ik jen hem. Pak hem, Cornelia. Ik zoog hem. Waar? Daar op hem horen. Pak hem, Romke. Romke springt in de loft, Cornelia, maar hij kende net bij. Thomas te pakken. Maar de neef shot Cornelia onkom en ziek het gauw een veilig plakje op een lampen. Nou, dit werd niet. Wij krijgen hem nooit.
Nou, zo kan ik net sliepen. Ik wil er bij die sliepen, Tomke. En dan pak ik hem als er die webbieten wil. Nou, Maar Cornelia had een beter idee. Ik hel je de klamboe van zouder. Hé, Ik denk dat dat meer helpt. een klamboe? Wat is dat nou weer? Nou, wacht ze maar aan. Even later komt Cornelia met de klamboe weerom. Je redt er al. De klamboe. Ik heb mooi aan het jakje van het schilderijke hing je. Cornelia rolt de tinnen stof uit en maakt de boppenkant om het jekje vast. Nou, Dan hinget ze het grutte net om het bed heen. zo. Nou kunnen de neefjes net meer bij die komen. Ze daar zitten door en zak is erin en eruit komen. wow, wat een mooi tintje. Tomke leidt de holle op het kersen. Cornelia doet het dekbed door hem heen en teert de klamboe door dicht. Nou, lekker sliepen, Tomke. Lekker sliepen, Cornelia. Kerst gelukkig net meer bij me komen, rare neef. De orenmoas komt Jan naar jou. Janna, Tomke vertelt dadelijk hoe de tinten. Janna, joe, ik heb vannacht in een tint geslept. Wie is toch op vakantie? Nee, ik heb een tint op mijn kamer, op mijn bed. Een tint op die bed? Dat ken het. Jawel, Jer. een klampoe of zo. Kom maar mee, dan kies het Jen. Jan naar jou stiet mij de moele ierpen te sjen. Wat een mooie tinten. Waar hast die wij? Bij huis van een zouder, van Cornelia. Zij kennen de miggen me net meer bieten. Oh. Hé, zullen we in intentie boatje? Dat we op vakantie binnen? Ja, goed. Ze hel je kopjes en pansjes en het gaststel van Tom kom eten te zien. Sa watje ze een heel skoft. Oh, ik vreeg jou eens, mem, of ik zo'n mooi tintje op bed haal mij. Ja. Romke, Ja. Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De squallen. De squallen. De squallen. Daar zit de squallen. Netjes op een stoel. Hij zult het alleen van ieder paar heleboel. Ja. En hoppa! Knap, hè? De bal krekt in die lantaarnpeel zitten. Ik zal nou eens bezieken om het heel hut te doen. En dan toch die peel te rijden. Auw! Ja. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Dievensporen. Het had vannacht op een ijsnijd.
Als Pier en Marieke moa's naar Squalle rennen, leidt het hele dorp weer onder een fris pak sneeuw. Een mooi gezicht, zo skien als alles nog lieket. Pier en Marieke rennen liek als alle orendagen terug het parkje naar het centrum. Dat is de Kwastenwaai. Wij binnen de eerste hier in het park. Zie maar. Nog heel nog geen sporen. Net weer. Daar. Zie, daar. Daar had hij Roen. Die is uit het orenpaad kom. Wauw. Ja, hartstikke liek. Een hele grutten. Ho, wat had die grutte stapnaam? En wat een squam. Net normaal, sis. Zulke grote uitdrukken. Misschien weet wel net een meisje. Wat bedoelst? Wat wie het dan? Misschien weer de verschrikkelijke sneeuwmanbol. De verschrikkelijke sneeuwman? Waar je dat? Een soort van monster. Had ik wel eens wat van op het televisiestation. Die is heel grut en hij rent terug de sneeuw. Pier, toch net zo flauw. Dat is net weer, hè? Die komt je toch net voor? Nou, dat weet ik net. In sneeuwgebieden zijn ze. Nou, dit is hier nou wel een sneeuwgebied. Hij is dezelfde kant uit gaan als wij. Tja, ik hoor het berichtje. Ja. Zitten daar in de bosjes verstoppen. Nee, zie maar. De sporen gaan verder. Naar de uitgang aan de andere kant. Hier is daar het park weer uitgaan. Oh, dan had het de verschrikkelijke sneeuwman net west. Die komt net in het dorp. Nou, bedankt je. Hey, ik ben echt net bang, hè, als dat tocht. Echt net. Het had misschien gewoon een grote man west of zo. Ja. Misschien wie het de dievel die je vannacht langsroen is. De dief? Hé, wat voor dief? Waar is dat nou weer hoor? Er is van een week inbrutsen. Hier in de buurthuisheid. Bij een oud wiefke. En ze hebben de dief nog net te pakken. Dus wat? dan kunnen wij het spoor mooi volgen in de sneeuw. Dan kunnen we zien wat er heen gaan is. Pier, wij moeten naar Squalle. Tijd genoeg. Lekker spannend, Thomas. Tja, hier is er links ook in. Wat was nou? Kom nou maar mij. Een liedje eindje nog. Hey. Wat is er? Zo dan. Hij is daar het paadje ingegaan. Naar het hoeske. En er komt ook een spoor weer waarom. Vreemd. Hé, maar Sjen, bij dat hoeske. In de vardoor. Daar is een ruitje stikken. Zit karton voor. Ik zou er even. Bloedo je maar op een uitkijk staan. Hé? Wielst Marieke met knikkende knibbels op het dik steen bleef, draaft Pier naar het huiske om polshechten te nemen. In 2 tellen is er weer waarom. Hij had bij de doorwest. En van de ruten. Hij had ek achter het huis west. Dit doogt net, Marieke. Het is Grif de dief. Dat die ik al zijn, hè? Dat die ik al zijn. Wat nou? Vierde volgje. Zo, hij is die kant op gaan. Daar kunnen we ook wel los naar Squalle. Kom maar. Draven. In het dorp is zo volle sporen dat ze de voetstappen van de dief net langer volgen kunnen. Alles erin troggelkoor. Maar als Pier en Marieke op het squalplein komen, sjoggen ze verheerd op. Zo, daar, bij de door van Squalle. Die lezen daar. Die onderkant. Dat is hem. De dief is in Squalle. Pier, hij is hier. Dit ben zijn lezers. Wacht je. Voor alle zekerheid. Wat dost? Sjen dat het klopt. Bloedo je maar. Als er een naar boeten komt, dan kies het uitlezen. Pier had een van de lezen pakt en draaft er maar waarom naar het park. Om te zien of het dezelfde is als die van de oudruk in de sneeuw. Nog voordat de squalle ingiet, is er al waarom. Het is hem. Het is hem. De dief is in Squalle. Ik ga even naar de wc west. Doe hak in alle lokales, jongen. Alle masters en juffen naar Squalle aan. Geen één is op lezerskamer. Oké. Top van die heet. Kom, we vertellen juf Maaike wat we zien. Juf Maaike jijt raar op van het verhaal van Pier en Marieke.
Ze had geen idee van wat die vreemde grutte lezen binnen bij de voordeur. Ze hellen dadelijk de directeur van de squallen erbij. Die kinderen moet al zien verstaan ik net bij. Ja. Nou, je komt nooit in op lezen. Voordat de squallen ingaat, moeten alle massas en juffen buiken komen in de hal. Pier en Marieke maaien er ook bij. De directeur had de lezen op de tafel zet en hij sjocht strang om hem heen. Ik zocht Jim dragen alias kwon. Liek als wij hier wend binnen. Maar, kan een van je mij vertellen van waar deze lezen binnen? Ja. Master Frits. Die krijgt daar rede kop. Oh, hij steekt de hoorn op. Ja, nou die lezen binnen van mij. Om die stiebel ben ik van de morgen op lezen hierheen roen. Dus kwam ik in de tas. Sorry, maar ik zal ze tenij net bij voor de doorsteen letten. Zo, die lezen ben van die. Mooi dat dat dadelijk daar juist. Maar het probleem is net dat ze voor de doorsteen. Het probleem is heel wat oors. Pier? Vertel het maar. Ja. Ja, de lezen ha ik bij het hoestwest dat inbrutsen is. Behaat zelfs joen. Ja, dat is een vreemd verhaal. Heel vreemd. Maar misschien kist u daar meer van vertellen? Ja, klopt het. Dat is het huis van uw mem. Daar is in de buurt een paar dagen in inbrutsen. Voordat ik maans naar school ging, zoek ik altijd even of alles goed met haar is. Ik kom de dogs langs. Maar van de morgen lijst ze nog op bed. En doe hak even terug de ruten koekeloerd. Met 2 al je restig. Nee, dan nog aan. Nee, dan nog aan, zeist. Nou, gelukkig dan maar. Dan is hier echt niet meer nog aan. Alle drukte om een nacht. Nou, daar kunnen wij alle jaar tegenblied om wezen. Ja. Pier en Marieke ek? Ja. Ja, want ik ha wel grote bewondering van je. Je bent een echte speurnozen. En net bang. Nou, dat is wel een applausgewurg. Ja, een applaus voor Pier en Marieke. Nou, zo. Ja. De klasse. De klasse. De klasse. De klasse. De klasse. De klasse. Op school binnen klassen. Soms een heleboel. Dit jaar is dus klasse van mijn broertje Jesper. Ja.
Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.